In Veenwouden is de eerste kermis sinds de coronacrisis weer van start gegaan. En daar wie eigenlijk iedereen wel aan toe. Ja, geweldig natuurlijk. Dat mis je echt wel. Ja, hartstikke mooi. Ja, ik ben blij om dat het nou een beetje, dat dit een beetje terug is. En dat het een beetje normaal is dat iedereen weer een beetje bij elkaar komt en leuke dingen doet. Dat is net met tussen hoe ze zitten in quarantaine. Hè? Dat is er toch nog wat leuke dingetjes van. Toch moeten de mensen, ook op de kermis, rekening houden met de regels. Het is die 1,5 meter waar ze echt op zitten te hameren. En ja, dat is het belangrijkste eigenlijk. Ja, is die 1 meter afstand, hè? Daar was een beetje om denken. En ja, wat is er roos? Ja, ik ben hier nog maar krijg, dus ik zou nou krijg tegen mijn hoeken bij mijn dochters. Dus voor de rest lijkt het gewoon als normaal. Nou, hier wel, maar ja, hier zijn niet veel volwassenen. Kijk, en kinderen hoeven er nog geen rekenschap mee te houden. Dus ja, hier valt het best wel mee. En ja, volwassenen moeten ook even een beetje nadenken van, laten we de mensen een beetje meehelpen van, laten we die afstand een beetje bewaren. En dan komen we met elkaar een heel eind natuurlijk. Doordat er een prutte kermis en aanlas binnen, is het maar een kwart seizoen voor de kermisexploitanten. Volgend weekend nog eentje en dan is het alweer over. Dus over het hele seizoen maar 2 kermissen.